Op 31 oktober 2015 vond een spannende Halloween-tocht plaats, de Wielerij. Ongeveer 300 lui liepen deze tocht gezellig met. Als je in een dorp woont, waar eigenlijk zoveel kinderen zitten, waar een basisschool nog volop draait, dan is het super dat ze eigenlijk voor de ganse gemeenschap gaat betekenen. Jong en oud kan meedoen. Ja, vandaag is dan de Halloween-tocht. Dat is wel het hoogtepunt van het ganse jaar. De tocht is misschien spannend voor de ganse kleintjes, maar die komen dan weer over een paar maanden, dat Sinterklaas is weer aan het trekken. En ja, ook de oude jeugd, al gaan ze naar de middelbare school, die mogen nog middags meedoen en die vinden het hartstikke leuk. Kinderen een beetje prikkelen, het spannend maken. En Giekering is allemaal even enthousiast om mee te doen. Dus het is echt 120 man aan vrijwilligers. Match! Ja, mensen, zo. En hoe dan? Ja, dat moet dingen, deze dingen daar. Ja, dat ga je dingen chocolade, ja. Hup voor je met zeur. Klik. De deur zit zo lekker. Je moet door al die wegen. Dan gooi je voor iedereen rood, hè, maar ik... Een ridder is slechts vanwege een vloek. Er heeft alle kinderen van het dorp gevangen genomen, omdat Heer denkt dat een van hun de uitverkorene is, die hem kan verslaan. Maar deze zit in het klooster verborgen. Wie niet de uitverkorene men heeft verslagen en de ring van het goed is omgesmeed tot het hart van leefde, is de ridder bevrijd van de vloek en viert het ganse dorp feest. De groep was ontzettend leuk en we hebben 2 keer gerepeteerd voordat de kinderen komen en toen zo dat al, hè. Dus allemaal profi's natuurlijk. Al die acteurs die doen er met, dus het is eigenlijk wel een stuk gemeenschap wat eigenlijk toch wel over dezelfde zit en dan voor de kinderen. Oh, nee. En wat ga je zich dan doen? Ook rondlopen. Ga je gewoon metlopen? Die kinderen die zijn allemaal spoorloos. Hoe zouden die heen gegaan zijn? In een huis. Een huis? Ja. Zullen we ze gaan zoeken? Ja. Zullen we naar de heilige plek met berkenkruid gaan kijken? Ja. Zullen we dan gaan zoeken? Stel je! Wij hebben die kinderen, waarom moeten wij die mensenkinderen bewaken? Waarom is dat dan? Stil! Straks hoort de ridder ons nog! En dan? Ach, ridder! Ja, dan! We zijn nog niet even stok aan de toren! Er is iets met die kinderen! Geen kinderen zijn meer vrij in het dorp! Wij hebben ze allemaal gevangen genomen! De ridder, die heeft die kinderen laten opsluiten en volgens mij is de ridder gewoon bang voor die kinderen. Zullen we eens kijken of we dat kunnen uitvinden? Ja. Kijken of we kunnen vinden hoe die kinderen zitten en bevrijden. Ja. Hoezo, uitverkorene? De uitverkorene is degene die de kwade prins kan verslaan. Oh. De uitverkorene. De kist die opgegraven is en die een man uit Brabant 50 jaar in bezit heeft gehad voordat ze het hierheen gebracht. Die heeft daar heel veel ellende mee gemaakt. En dat verhaal zou waar kunnen zien, maar dat is dus niet helemaal zeker. En daar zit hier nu op weg om dat uit te zoeken. Zou het dan toch waar zijn? Zal ik een geheimpje vertellen? Die
kist, hè? Weet je wie die gevangen had? Met een pap. Met een pap. En een zagen. Een legende. Best te gek. Mijn pap heeft alleen maar ellende metgemaakt sinds ze die kist met de inhoud heeft gevangen. Nog een chocomelk. Ja, ik krijg je ook maar een chocomelk. Dat is een discolab. Kwakkerpool, o kwakkerpool, o oud mijn armen vol, de afgehakt door de monnik gedaan. Op in de avond op de vierde dag naar de volle maan. Waar ben jij? Jij! Wat wil jij mee? Mij verslaan, jij hammelon! Alleen degene van het goede, die kan mij verslaan. Kom! Ik vecht met jou! Ah! Tja! Schaal je weg! De arm loogt er vanavond vandaan. Heeft er dat je met haar zilveren ring? Hier kan ik O schone vrouwen, hiermee kunt u uw redder terugwinnen. Dit is het teken van de liefde. Van de ring van het kwaad smeden wij dit prachtige zilveren hart. Ga ermee naar uw redder en u zult hem terugwinnen. Nu is er geen kwaad meer. Neem de kist maar mee. Ik schenk u dit hart, gesmeed uit smart, uit het donker gekomen en u ontnomen. Gaan wij samen beleven wat voor iedereen betekent gelukkig en lang leven. Eindelijk rust. De vloek is opgeheven. Het kwaad is weg. De ridder is compleet. Kom, we gaan terug naar de kasteeltuin. Ja, dan kan je niet met beide in de net. Wat hebben ze nou eigenlijk vanavond allemaal gezien? Verklede mensen en allemaal licht en kaarsjes. Wat hebben ze eigenlijk in het kwakkerpool gezien? Elfjes, denk ik. En die wil gaan dansen en toen gaat door de luidsprekers de man aan het praten. Maar ik vond het ook een beetje eng.